Ze komt uit Tongeren en houdt al jaren een modeblog bij waar ze nu mee in de prijzen is gevallen. Een heel goedemiddag, Dorien. Goedemiddag. Ja, ik mag zeggen dat je een modefreak bent, een fashion freak eigenlijk. Ja, inderdaad. Dat is de naam van mijn blog, fashionfreaks.be. Dus modefreak, dat zit er wel in, ja. Ja, want je bent in de prijzen gevallen, maar welke prijs heb je gewonnen? Op She.be werd er eigenlijk een She Style Award verloot. Dat was eigenlijk een wedstrijd tussen verschillende bloggers. Ja. En de lezeressen van She.be mochten dan stemmen op hun favoriete blog met de favoriete outfit. En ik ben daar als winnaar uitgekomen. Spannend, hè? Ja. En wat heb je daarvoor moeten doen? Het was eigenlijk niet zoveel, een paar vraagjes beantwoorden, een interviewtje afleggen, dat dan op She.be kwam, een aantal foto's doorsturen, maar die had ik gelukkig al omdat ik al een goede database heb van outfits die al regelmatig op mijn blog verschijnen. Ja, en met hoeveel waren jullie uiteindelijk die daar aan deelgenomen hebben? Ik denk dat we met 15 of 20 waren. Ik weet het exacte aantal niet, maar het gaat toch 15 à 20 zijn geweest. En je bent 20 jaar oud. Hoe oud waren de anderen? Weet je dat? Dat gaat allemaal, de meeste bloggers van België hebben allemaal toch wel die leeftijd 20. Dat zijn allemaal mensen die nog aan het verder studeren zijn of die al afgestudeerd zijn. Dus een beetje allemaal rond de jaren 20. Ja, nu hoor ik de mensen thuis denken, bloggen, wat is dat nu precies? Wel, bloggen is eigenlijk een soort van online dagboek dat je bijhoudt. Ja. In mijn geval gaat dat over mode, maar dat kan even goed zijn dat je vertelt over je kat of dat wat gekookt elke dag. Dat kan van alles zijn. Maar bij mij, ik zie dat ze hier even zijn we al aan het kijken. Dus laten zien zijn. Wat zet je daar nu allemaal op? Vandaag heb ik bijvoorbeeld over schoenen laten zien van Steve Madden. Ja. Ik ben nogal een schoenenfreak. Ja. En deze ook sneakers vind ik super tof. En ik vond die super. Het kost wel 350 euro. Ja. Maar ik vond ze mooi, dus ik heb er een artikeltje over geschreven. En zou je dat dan ook zelf kopen? Als ik de lotto win, direct. Maar nu is het zo, weet je, ik ben nog maar een student. 350 euro van mijn rekening, dan heeft er niks meer over. Nee. Hier zie je nog een outfitje. Daar probeer ik toch wel wekelijks, samen met mijn vriend, hij maakt de foto's, gaan we outfitfoto's maken. Dat niet maar een half uurtje, kwartiertje in beslag. Dus het is niet zo'n grote tijdbesteding. Hier, ik bezoek regelmatig persdagen. Dit is een PR-bureau van Sumo PR in Brussel, waar dat ik dan de nieuwe collecties zie. Hier is bijvoorbeeld van Le Mont Saint-Michel, Superdry was daar ook, IKKS was daar ook. Alle nieuwe collecties krijg ik te zien en die laat ik dan ook aan mijn bezoekers zien. Ja, maar je moet het wel graag doen om daar zo fanatiek mee bezig te zijn. Natuurlijk. Het is elke dag een uur minstens dat ik daarmee bezig ben. Het is, nu met mijn stage is het super druk. Ik ben elke dag van 9 tot 6 op kantoor. Daarna is het outfitfoto's maken, bloggen. En dus het neemt heel veel tijd in beslag, maar het loont ook effectief. Ja, is dat zo? Hoe loont dat? Als je zo naar die PR-bureaus moet gaan, dat is super tof. Het contact wat je hebt. Je komt eigenlijk in contact met mensen waar dat je gewoon niet mee in contact zou komen. Ja. Het is ook, die bloggers die hebben allemaal zo die passie voor mode. In mijn vriendengroep is dat iets minder, zodat die daar zo intens mee bezig zijn. Dus dat is wel tof om zo mensen te leren kennen die daar ook zo, die daar ook in zitten. Ja. En krijg je dan zo ook af en toe eens wel gratis dingen? Af en toe wel, af en toe. Ja, regelmatig. Maar het is niet dat ik maandelijks zo'n pakket voor mijn deur heb staan, maar zo af en toe. En dan is er meestal wel de vraag of dat ik erover wil schrijven. Ja. Maar dat doe ik eigenlijk alleen maar als ik het echt mooi vind, als ik er echt tevreden over ben. Want die blog is niet zoiets van, dit is voor iedereen. Dit is eigenlijk een beetje jouw persoonlijke dagboek, alleen wat jij leuk vindt. Ja, inderdaad. Als ik een mail krijg van een webshop van, neem bijvoorbeeld, pak de Isabelle Marant sneakers, dat zijn de Sleehak sneakers. Ja. Dat is iets wat ik niet mooi vind. Daar ga ik dus geen artikel over schrijven. Maar ook niet dat je het niet mooi vindt, gewoon dan zwijg je over dan? Ja, dan zwijg ik erover. Ik ga daar geen slecht artikel over maken van kijk, dit is super lelijk. Dat doe ik ook niet. Ik wil iets positiefs uitstralen. Ik wil geen andere mensen of andere merken zwart maken. Ik wil het gewoon echt persoonlijk wat ik zelf leuk vind en mooi vind. Nu, als ik jou dan zo zie zitten, het is een mooi plaatje. Je hebt zelfs je nagels assortie gemaakt met je kleedje. Ik heb het geprobeerd, ja, dat klopt. Dus ga je altijd zo de deur uit? Ben je daar altijd zo mee bezig dat je denkt van... Eigenlijk wel. Het is zo, soms bijvoorbeeld, 's morgens als ik eens gauw naar de winkel ben, dat is zonder schmink, dat is een jeansbroek aan, een comfortabele trui. Ja. Dus dan wel, maar als ik naar mijn stage moet of zo, ze hadden het er nog over gisteren, je hebt eigenlijk elke dag iets anders aan. Maar heb je dan ook 365 dingen?
ik weet de dingen denk ik gewoon te combineren, dat het lijkt alsof ik 365 dingen heb. Maar... Want dat is de kunst en die tips geef je ook wel aan je bloggers mee, dat probeer ik toch te doen, ja. Want wat heb je hier bijvoorbeeld meegebracht? Ik heb een aantal trendstukken mee. Ik ga van links naar rechts beginnen. Dat is volgens mij wat dat... dat gaan de bloggers al sinds op mijn blog terug gaan zien. Ja. Hier heb ik een jeansjasje mee, gekocht in H&M, bij de H&M 4 jaar geleden. Je ziet daar zijn gaten in, die kleur is afgesleten. Dat lijkt alsof dat 20.000 jaar oud is. Maar ik vind dat tof, want dat is een beetje zo de vintage feeling. De vintage trend, denk ik wel dat iedereen al van gehoord heeft. Zo'n beetje tweedehands kleren kopen. En, dus je hoeft daarvoor eigenlijk niet meer naar vintage winkeltjes te gaan. H&M, Zara hebben allemaal van die stukken wat er eigenlijk op lijken en aan meedoen. Zo. Ja. En hier... Ook nog, jeans is super hip. Je kunt je jeans... Een blouse hier, wat ik hier mee heb, een jeans blouse... Dat is deze dan, mag ik gaan even laten zien. Voilà. Dat is deze. Dat kun je gewoon combineren met een jeansbroek. Dat mag tegenwoordig allemaal, dat is geen probleem. Maar jeans is dus echt terug helemaal hip. Jeansbroeken, hemdjes, jasjes, het is allemaal alles wat terug. met jeans te maken heeft, dat kan het is helemaal terug. Okay. Ik heb mijn sneakertjes meegenomen. Daar zat een leuk verhaal achter, zei je. Wat leuk verhaal. Ik vind eigenlijk... Ik studeer in Brussel en ik ben regelmatig te vinden... Showt jij het maar. En ik ben regelmatig te vinden in Antwerpen. En ik merk daarop dat mensen hun hoge hakken echt beginnen te verruilen terug voor platte schoenen. Je hebt zo de Nike-sneakers, wat zo heel veel terug te zien zijn. Ja. Maar coole sneakersjes hoeven niet duur te zijn. Die kosten €10 en zijn te koop bij H&M. Okay. Dus die draag ik super graag. Ja, je moet daar niet zo op duwen, want dan lijken ze niet zo stevig. Ja, heel stevige schoenen zijn dat. Kijk, dat kun je echt... Voilà, dat moet kunnen. Maar het wel een beetje prinsesje. Echt meisje, hè? Schoenen. Echt meisje. En dan het volgende stuk is deze rode jas. Dat is meer naar de herfst toe, wat ik even wilde zeggen. Dat ik het heel belangrijk vind dat mensen zo'n gekleurde jas erin hebben zitten in hun kast. Dat kan geel zijn, dat kan rood zijn, dat kan groen zijn. Je moet gewoon kijken wat je in je kast hebt hangen. Heb je heel veel rood? Koop dan eens een rode jas voor daarbij te combineren. Ja. Want dat is zo... Weet je, als je zo buiten neemt de trein, dan zie je mensen... ik neem elke dag de trein als ik mensen staan met zo'n jas. En dan is het zo van... Doe eens een coole jas aan. Iets exotiek. Doe eens gek. Doe eens iets kleur aan. Dat maakt me altijd zo blij als ik iemand zie met zo'n iets kleur. Ja. Dus om jou blij te maken heb je kleur nodig. Ik heb kleur nodig, dat is waar. Nu, het is zo kwakkelweer. Hè. Het is niet heel koud, het is ook niet heel warm. Wat moet je dragen? Ik sta regelmatig voor mijn kast morgens en ik denk van trui. Ja, voor u, ik ben niet zo gespecialiseerd in mannenmode. Nee, dat is niet erg. Maar wat ik heel tof vind om te doen, is eigenlijk zomerkleedjes gewoon al met een panty aandoen. Weet je wat? Je m'en fous. Dus not goed je er een bleke panty onderaan. Ja. Waar dat je zo... beenkleur panty. Ga gewoon de deur uit, draag je zomerkleedjes. Doe er een mooi gekleurd jasje overaan. En voilà. Een gekleurd jasje. Je moet het een beetje provoceren. Leggings? Bij een laarsje vind ik dat kunnen. Maar zo met echt zo'n open schoentje, niet. Ja, vind ik niet zo. Nee, oké. Dat is een eerlijk antwoord. Goed, en dan dit. Ja, toen ik het zag, dacht ik van... dat zijn twee aparte... dat zijn twee aparte dingen. Toen ik dit zag, dacht ik, maar dat is dan misschien mijn mannelijke... Dit is wel heel uit de tijd. Maar nee, totaal niet. Nee. Dat zijn eigenlijk twee stukken. De prints lijken eigenlijk een beetje op elkaar. Maar het is eigenlijk, wat ik hiermee wil zeggen, is dat het mixen van prints is ook super hip. Nu, het is iets... Niet altijd evident. Je moet gewoon eens in je kast proberen wat je er hebt hangen. Heel tof is bijvoorbeeld een streepjes-t-shirt met een bloemenrokje. Ja. Of met een jurk, of met een rokje met bolletjes of zo. Heel tof. Ja. Het belangrijkste is wel, voordat je de deur uitloopt, kijk even in je spiegel. Want het kan gemakkelijk vloeken. Maar het is gewoon... Maar dat is dan alweer... Daar heb je oog voor nodig. Ik kon dan, dat was vooral vroeger, dingen aandoen. En dan kwam ik beneden en zei ze... Allee... Dat je dat nu zelf niet ziet, maar soms is het moeilijk om te zien. Hè? Ik weet het, dat is zo, dat is zeker zo. Maar dan heb ik zoiets van, probeer dan niet die gevaarlijke dingen, maar dan is het nog altijd tof om een kleedje aan te doen met een felle, opvallende print. En daar nog zoiets in die kleuren, een jasje erover of schoenen of een tas erbij. Zo gaat het natuurlijk ook en dan heb je nog altijd die leuke prints. Ja. Ja, ik vind het allemaal heel prima. En mensen kunnen dan op jouw blog die tips allemaal vinden. Ik spreek minder over tips, maar ik probeer zoveel mogelijk beeldmateriaal aan te bieden van mijn eigen outfits, van toffe dingen die ik heb gezien online of ergens op straat, weet ik veel. Hoeveel mensen volgen jou zo?
Gisteren had ik een topaantal bezoekers, dat waren er 2000. Ik heb bijna 600 likes op Facebook, dus dat is wel... Dus je bent wel goed bezig dan. En komen er dan elke dag... Het is nu echt aan het evalueren. Sinds die award is het echt aan het boomen tot en met. Ja. Het is bijna verdubbeling na verdubbeling na verdubbeling. Misschien moeten we even nog de naam van de blog meegeven. Dan kunnen mensen thuis ook een keertje kijken. Dan gaan we dat nog eens verdubbelen. En dat is... www.fashion-freaks.be. Ja. En daar kunnen we dan terecht. Want je hebt het niet over tips, maar je geeft dan wel bijvoorbeeld mee van kijk, ik heb liever 10 goedkopere kledingstukken en duurdere accessoires dan andersom. Dat klopt. Omdat ik vind dat kleren, dat is zo gevaarlijk. Dat kan nogal gemakkelijk slijten. Misschien, terwijl dan accessoires... Ik heb nu bijvoorbeeld deze ring, is een ring van Yves Saint Laurent. Heb ik ook 200. Ja, laten we eens kijken. Hè. Voilà. Ik weet niet waar de camera... Dit is de ring. Okay. Voilà. Ik heb hem hier voor jullie klaar. Oké. Kun je dat zien zo? Ja. Wacht, hè. Even kijken. De ring komt eraan. 1, 2. Kijk, Yves Saint Laurent is dat. Dat is een echte Yves Saint Laurent. Maar ik vind dit is iets... De kleur beige gaat op superveel. Ja. Dus maar past dat overal op? Want hij valt wel op natuurlijk. Hij valt op, maar dat is... Ik heb nu bijvoorbeeld gekeken naar wat ik in mijn kast heb hangen. Bijvoorbeeld dit geel kleedje past daarbij. Ik heb een mooi... gewoon veel kleedjes waar dat iets wit of inkomt, waar dat dus wel bij gaat passen. Dus als je een duur stuk koopt, denk er 2, 3, 4 keer over na of dat het bij je garderobe gaat passen. Ja, maar bij accessoires kan je weinig mis mee doen, omdat je die meer kan gebruiken en die ook langer meegaan. Inderdaad, precies. Wat is zo jouw mooiste accessoire? Ik denk toch wel mijn ring. Ja? Ja. En ik heb nog, dat stond ook in het artikel van Chic, een tasje van mijn oma gekregen. Maar ik heb het niet mee, anders had ik het mee. Maar het ligt altijd veilig thuis. Ik heb het nooit op kot liggen. Maar dat is eigenlijk een tasje van Coach. Een redelijk duur merk ook. Maar ik ben daar pas, doordat een bezoekster het tegen mij zei, oh, wauw, een tasje van Coach. Dus die had dat op jouw blog gezien en die zei van... en die zei dat. En toen ik wist dat het een duur tasje was. Mama had mij gezegd, want ik heb het gekregen na mijn oma haar dood. Mama zei tegen mij, je krijgt dat, draag daar zorg voor, want dat was een dure handtas. En toen kwam ik erachter en toen besefte ik, wow, dit is echt een dure handtas. Maar dat is ook wel een van mijn dierbaarste Ik vind het leuk dat jij zo gepassioneerd over mode kan bezig zijn. Fijn.